Ja, ik heb wel een kaartje. Met zelf een vieze putdeksel. Zo'n inspirerende vrouw, hè, die Marilyn Monroe. Curvy, sensueel, net als ik eigenlijk. Een beetje goed licht. Hé, hey, schat, heb je nou 5 euro voor me? Ik zat te bellen. Die tentoonstelling, alsof ik in de spiegel keek. Blond, hè? Gentleman prefer blond. Of betalende gentleman, dan in mijn geval. Gentleman, meer klanten eigenlijk. Ja, ik hoor vaker dat ik op Marilyn lijk. Ja, zeg ik dan. Daar gaan we weer. Ik ben toevallig meer dan een blond sekssymbool. Maar ja, dat is je tragiek, hè? Hey, heb je nou een tientje voor me? Man, ik heb zo'n zitting. Ik bel je. Mijn dochter. Op nochtjes. Die werkt als advocaat in het jeugdrecht. Ja, dat is een cadeautje, hoor. Maar ja, een cadeautje is natuurlijk leuk, maar ik heb liever geld. Waar werkt hij nou weer? Satijn de Mons en HH de Kloot en Partners. Ja, nou, doe ze de groeten van me, want ik ken ze allemaal. En niet omdat ik klant ben bij hun. Mam, ophouden nou. Ik ben dol op kinderen. Kom eens met je toet. Nou, daar heb ik anders niks van gemerkt. Nee, omdat hij carrière moest maken, net als Marilyn. Je kan niet tegelijkertijd beeldschoon zijn en een kinderwagen aanduwen. Dat gaat niet. Nee, je liet jezelf aanduwen. Voor geld. Voor jou, ja. Omdat ik luiers moest kopen en vla, keuzes maken. Je was er nooit. Nee, ik had best thuis willen werken, maar dat vond mevrouw niet goed. Die moest nou naar de Teletubbies kijken. Ik heb jouw leven verpest, nou goed. Ja. Mijn leven en mijn figuur. Kijk, zo zag ik eruit, hè? Ja, voordat mijn geboorte je veranderde in die baggerschuit die we voor ons zien. Ik heb nergens spijt van, maar ik zou het volgende keer wel anders doen. Je zou geen kinderen nemen, hoop ik. Ja, juist meer. Je kan tegenwoordig als vrouw tot je 50ste kinderen krijgen met in vitro. Als je dat maar uit je holle knar laat, jij zet niet nog een kind op de wereld, jij. Zou je niet een broertje willen? Hé, doe even 20 euro, dan kan mama een ijsje voor je. Je snapt ineens waarom de gemeente Rotterdam speelt met de gedachte aan gedwongen anticonceptie. Hier, 50. Keep the change. Spreekt ze goed Engels, hè? Ja, kindje van de vader. Her heart belongs to daddy. Wie dat is, mag ik niet zeggen. Ik kom een contract ervoor moeten tekenen. Maar hij is Amerikaan. Hij is dol op sigaren. En he did not have sexual relations with this woman. Mam. En 3 weken later was ik 6 maanden zwanger. Rara, hoe kan dat? Dat is mijn taxi. Oh, schat, wacht nou even. Ga mama even de neus poederen. En dan zie ik je daarna weer een febo. Krijg je een soft ijsje van me met disco dip. Toepoepiedoe. I wanna be kissed by you, just you. Nobody else but you.